Het loopt zo. Oh, het loopt zo. Ja. One riding, I think of us, dear. I sing a little prayer for you. Auw. We hebben nog een leuker liedje. Even kijken. Break time. I sing a little prayer for you. Want eigenlijk beginnen we heel erg altijd met hetzelfde. Pak het weer. Nu word je weer terug. Jawel. Wie ben je? Ik ben Bert. En ik ben Ernie. En samen maken we een heel hoop plezier. Want ik ben Bert. En hij is Ernie. En jij bent daar of hier en wij zijn daar of hier of weet ik veel niet. Of wat of wij, je bent een kleine meid of een grote vent. Of een grote meid of een heel klein vervelend en zing maar ventje zoals Ernie. Heel klein vervelend feestje. Rare Ernie. We gaan beginnen, doe je mee? Of zeg je bent maar die zegt Nee. Die is een beetje kwaad, maar denkt dat dat wel overgaat. En dat doet hij heel gewoon weer vrolijk mee. Want zo is Bert. En zo is Ernie. Altijd als ik het even lezen wil, dan moet ik weer mee dansen en springen en zingen van Ernie. Ik wil lezen, Ernie. Ja, maar Bert, de kinderen.